We zijn in Oosterland en het evenement is Zeeuwse Dag van het Paard. Ons doel is paarden promoten in de breedste zin des woords, zowel aangespannen onder de zadel, maar ook in de fokkerij. En steeds meer mensen betrekken. Er komt steeds meer vrije tijd en recreatief is er heel veel te doen met paarden en dat willen wij op zo'n dag laten zien. We zien verschillende deelnemers. Waar komen die mensen allemaal vandaan? Is dat puur Zeeuws? Dat is absoluut niet puur Zeeuws, want de stamboeken zijn ingedeeld in regio's en in provincies. Die uit de provincie komen, dat is Zeeuws. Maar regio gaat tot Limburg, Gelderland, Utrecht toe. Dus dat is van stamboek tot stamboek verschillend. Dus het is eigenlijk een gemêleerd gezelschap. Het is het rijden met het schoonste geheel. Met het thema hebben wij aangenomen van ik hou van Holland. Ja, dat kan niet missen. Nee, dat kan niet missen. Nee, rood, wit, blauw. Allemaal zelf geknutseld. Dus, Ja, zelf gemaakt. Ja, zelf gemaakt. De Zeeuwse Dag van het Paard. Ja, wat vinden jullie ervan? Is dit voor het eerst dat jullie hier zijn? Of? Voor mij is dit 4e jaar denk ik dat ik meedoe. Maar dit is weer een nieuw onderdeel dat we dus verkleed mogen. Vandaar dit outfit. Een mooi evenement. Ja, super. Leuk. Het weer mee natuurlijk, dus helemaal goed. Hij gaat straks voor de keuring. Ja, dat klopt. Ben je een beetje zenuwachtig? Ja, is altijd wel spannend inderdaad. Voor het eerst dat hij meegaat op een keuring? Nee, hij is echt al heel vaak mee geweest. Dus dit is, ja, ik weet niet hoeveel, ik denk wel 5 of 6e keer al. En hoe heeft hij het gedaan tot dusver? Goed, zijn stemmerrie met een eerste premie, dus dat is wel goed. Er komt straks zo'n meneer in zo'n wit pak en die gaat met haar, moet ik zeggen, rondlopen. Ja, dat klopt. Die komt hem zo ophalen. Wat is dit qua karakter voor een paard? Een heel betrouwbaar paard, maar er zit echt wel heel veel pit in. Dus niet geschikt voor iemand die beginner is, laat ik maar zeggen. Wat zijn ze nu aan het doen? Wat is er aan het gebeuren? Nu hoor je of dat hij naar de centrale keuring mag of niet. En de centrale keuring is een keuring waar de beste paarden van Nederland mogen komen. Spannend moment dan. Ja, heel spannend. Resoluter door mogen treden en ook in een draf heeft hij Nou, niet naar de keuring. Nee, helaas. Teleurgesteld? Nou, ze is er al 2 keer geweest, dus dat is een schrale troost. Voor het eerst dat u op deze Zeeuwse Dag van het Paard bent? Nee, dat is al jaren eigenlijk. Dat is al ruim 20 jaar denk ik zoiets. Eerst vroeger in Vrouwenpolder en nu hier naartoe. Nou ja, het is gewoon een heel mooi evenement. Lekker gezellig, heel veel mensen. Op een gegeven moment gaan mensen kennen, dat is gewoon heel erg leuk. Het is een fjordenpaard, oorspronkelijk uit Noorwegen. Dus sterk paardje? Heel sterk. Het is een werkpaardje. Vroeger is het ingevoerd om te werken bij de kleine boerderijen. Wat vindt u van deze Zeeuwse Dag van het Paard? Bent u vaker geweest? Ik doe al jaren mee. Ik zit ook in het bestuur vanwege de fjordenras. Dus ja, ik vind het een mooi evenement. Ja, zo'n bruin trekpaard is toch ook altijd weer aan. We hebben dit jaar de 47e editie alweer van de Zeeuwse Dag van het Paard. Dat zou betekenen, als ik even een snel rekensommetje maak, dat we in 2019 misschien wel een 50e editie hebben. Speciaal evenement dan. We overwegen niet of dat komen gaat. We gaan ervan uit dat het gaat. Dus de 50e behoort aan te vierd te worden.